niet moeder en niet vangen, ik kon dood toen ik klein was. Vinci kon teruggaan, Vinci kon teruggaan. Vinci kan hij ook daar bereiken, maar meeste mensen wordt hij rijk. Dat is alle liefde wat me hier zo terughoudt, alle memories samen met jou. En daar is waar ik gestakt heb. Ik kan niet even geloven dat ze net zo iets gestakt heb. Is hallo en het erbij, dat is over hier voor ons. Yo, die gullen me net zo hier geloos. Ik kan niet even geloven dat ze breekt me zo'n koppie. Liefde zo'n toets en je weet ik zal niet doppie. Je maakt me leven vol, kan niet geloven je bent een dirty. Zo, kom weer baby, en skang weer baby. Je maakt me leven vol, je doen. Je maakt me leven vol, je doen. I believe